agenda de reunião general. Basta essa aqui só de minimal 2 dias por mês com a reunião general. Tópico extra conosco que agregata situação atual do campeonato 2025-2026. Trata aqui status de Young Boys e consequência na situação aqui tem para campeonato e outro equipo não. Membro não novo para competição zaken. Nós está espera de por receber contesta mais rápido que possível riba nos petição não mencionar na número de equipo não firmante. Agora nós mira toda equipo não afirma, entre outros tem Atlético Terra Corá, Atlético Flamingo, tem Real Rincón, Uruguai, Vespo, Vitesse e também Young Boys. Essa aqui está de um equipo não que tem. Nós também mira que tem, por lo menos, bisa Jesum, pero lá bisa de campeonato aqui tá 10 não tá. Então, o que nós tá mira, tem tá 2 equipos só não afirma para parte aqui, entre outros 3 equipos que não afirma para parte aqui, qual tá Arriba Peru, Estrela e também SV Juventus. Nós não sabemos com SV Juventus nem Arriba Peru não afirma, nem Estrela não afirma, mas por na longa chance para firma e mirando toque que a maioria de equipos não afirma para carta aqui para trazer algum ponto dilante para a reunião de FFB que tem que tomar lugar. Mas se tomar lugar dia 28, pero não pedir conjuntamente, a maioria a pedir para escrever para semana mais. Assim, para atender que parte não mais teclis de campeonato de futebol aqui que está isso seja. Nós vamos esperar que o coisa está acaba bom. Nós podemos desfrutar de outro campeonato. É pouco água. Nós temos linha na linha? Nós não temos na linha. Nós temos nada a abrir. Nós temos nada a abrir para tornar que tu não opinião para o que se trata de deporte. Que com mais nós temos riba nós, que com mais meu aqui com mais nós a compilar aqui na Pabusnang. Mira que maneira nós sabe que a na Corsau é notícia que o tava tá drei ronda era tá que deca advogado a logra hopicos que man ela é nota diretor técnico mas para seleção de Corsau e na seu lugar a bem Fred Rutter que tá agora é treinador de seleção de Corsau. Ato dengue ganando U20 Corsau sua seleção U20 masculino lota den ação awe ayana Corsau. De advogado a logra hopi na cabeça de seleção de Corsau segundo essa que bisa nos. As coisas nós também queda pendiente para o Fred Rutter, treinador novo de seleção de Corsau, que ele vai ter den window de FIFA que ele vai tomar lugar de luna de março aqui caminho de Corsau, lo tem 2 weeks para nangunga também de preparação para o que se trata mundial. Mundial está virando ferfelo, Shonan. Mundial está virando bastante ferfelo. Ayer, essa aqui, lo que ayer, de fin de semana, de fin de semana que passa atrás e nos lomba, lo que passa na México, está de massa atenção mês, e por tem efeito riba é mundial que está tomando lugar tanto na América, na México e também na Canadá. Mirando que na já você não atende de notícia acaba, não tumba de grande não de carteira de bandido não de droga, que tudo isso não tem na México já, e não viram rebelde, nós bisa, e não aliado de pessoas que é Mencho, na baixa Mencho bom, então na Guadalajara, Jalisco, Guadalajara já, caos tem den caia nem. Não, você mira, tá correndo no aeroporto, mira, tá uns cáticos, pegamento de bus, com kiko, com auto, com yenko na candela, né? Então, é coisa que tá de atenção, Romana. É tá de hope atenção, mirando, política de Trump também rondou agora aqui no mundo, que é sucesso que toma lugar também na México, tá bem e é mundial,
vai ver un poco vervelo para mundial. Seguro, dingen die target ja tava tatatei, kaba. Caminda, bopora comisa mira hasta país nan grande. Tava ta busca mo di boicotear mundial aqui. A base de diferentes pontos nan que tem te maken ku geopolítica ku Trump ta ibando na América. Ya banda na botin Iran com Egipto que tá brinca com nano que ganam partido driba fecha ku na Seattle caminda tem assunto de tá como é letra né eigenlijk homoseksual homoseksual lang que tem nanta que era dedicar wega de Iran com Egipto na nenan de homoseksual anto assim natura cosne está crescendo basta consternação para lo que se trata mundial. Agora que assunto de México e também, lo que sucede é também vulnerável para vai mundial na México mirando com a situação tá seguro na Guadalajara, segundo me também tá onde sede na caminhada vai ter wega de futebol, tá vai tomar lugar. Essa é a situação que tem aí na México, rondou de inteiro sucesso que toma lugar capo que nanda bisa que na baixa boa mencho tá onde suna mais buscar no mundo para merca mês também então mirando que a situação com morto de personagem aqui tá pone que são aliado não tá virando bastante rebelde de cidade de México of Guadalajara. Essa é a informação que nós temos do Mundial para usar com tapará que parte aqui. Nós seguimos. Nós vamos que parte de basquetebol. De basquetebol, durante planear para de LA 28. Essa aqui está comunicado de basquetebol que nós temos para usar aqui. Kevin Durant avisa de uma entrevista que tem planeado para uma Olimpiada de Zomer 2028 na Los Angeles, agregando que não gusta o narrativo básico rondo de basquetebol. Durante 4 medalhista de ouro e o melhor anotador masculino de América de competência na Olímpico, lo está acercando 40 anos de idade, ora a seguinte Olimpiada chega. Pues mientras que estaba a agregar advertencia de un jugador efectivo como una condición para su regreso na team americano. El alaga gerente general Grant Hill sa de su intención estaba a tener una creencia que la Olimpiada de París lo estaba a una última participación de Durant, además de LeBron James y Stephen Curry. Que me hago que Durant que va a otro Olimpiada también. Ele tem 40 anos se cai em seleção de mercado. De outra parte de basquetebol, também pode Murray por regressar a ver para Pelicans. Você estava lesionado. Está antecipado que DeJounte Murray lo assim seu debut de temporada a ver hora que New Orleans Pelicans está recebendo Golden State Warriors. Ele está em primeira ação de Murray de mais que 3 lunas fora de depois que ela sofreu lesão na sua Achilepes. Assim, né? Eu me andi basquetebol lá, está interessante. Aí a banda não. Penso não que essa aqui tá bom para meu brother aqui, ó. Bora ser nessa aqui. UEFA está suspendendo Prestiani de Benfica. O que passa Prestiani? De Benfica tá, pero que passa? Bom sa? Nandi parcela assim três par de palavras de racista dentro da direção de Vinícius. Vai né? Que me andi na mês também este suspender ou não? Vamos ver? Tá a em Real Madrid? Amanhã tem Real Madrid em Champions League. Que me andi Vinícius está contente, mas não também é um jogador Prestiani riba terreno para não insultar trobe parte racista, parce não tem nada mele mono até com. Nós vamos ler aqui que está bisou. Ayer a UEFA suspendeu mediocampista Gianluca Prestiani for de wega de volta de Benfica
Benfica, de playoff, de Champions League contra Real Madrid esse man aqui. Depois que ele queda acusado de abusar racialmente de Vinicius Junior. O corpo disciplinário de UEFA, que ainda está investigando o suposto incidente de huelga de ida e de semana passada, avisa de comunicado que não decidido de suspender provisionalmente o senhor Gianluca Prestiani para o seguinte partido de competência do clube de UEFA, para qual de outra maneira ele está elegível. Pese a Prestiani lo não por para Benfica, já razona Santiago Bernabéu, mientras o equipo português está purva de volta déficit de 1-30 den último 16 não. Já você que man, Vinicius está sentindo que contento, você entende para Chartier tentar riba terreno, levar turco tim para poner Real Madrid en seguinte ronda de octavo final, não? Sim, né? Sim? Vamos, meu amigo Boris, que está roupa e contento, Shonan. Está roupa e contento, pero Copa passa, sim. Copa passa, ou não? Vamos, né? Mayweather também brinca contra Pacquiao em setembro, sim. Nós miramos essa informação aqui também. Essa aqui é Floyd Mayweather e Manny Pacquiao, dois bostonas de Hopi Fama, lo topo outro den peleia profissional na Las Vegas den Sphere de la Luna, den el 1 de setembro. Af milhão bisa nanta den Las Vegas den Sphere, den el 1 de setembro aqui assim na Netflix, anunciar ayer. E peleia entre os dois números mais grandes de boxeo, que abringa peleia grande e famoso na 2015, também dia depois que Mayweather, de 48 anos, aqui eu também busco, anunciar que está saindo for de retiro. Ahorita se acaba com nós anos, Boris. Ora se acaba e não sai de retiro, mas agora vim buscar peleia para de exibição. Mas já me conheço peleia não de exibição. E a peleia lo guardo transmitir bibu riba a plataforma nan de streaming de Bossi, não, de Bossi Boneiro não, de mundial. Mayweather a gana Pacquiao de nan Fight of the Century de 2015, que a generar hope placa, pero que para gran parte não a logra cumprir com a expectativa nan. Tem indicação que Mayweather a gana alrededor de $300 milhões. Batende no Boris? $300 milhões for de vitória de punto riba e icono filipino. Qual te queda a peleia mais lucrativa da história e a generar mais que $600 milhões de entrada. Ex-campeão mundial de multipeso Mayweather a retirar for de boxeo na 2017, invicto em 50 peleias. Aunque ela sigue brinca de exibição for de tempo aí, incluyendo próximo pelea em primavera aqui com Mike Tyson. Ano passado, Pacquiao terminou seu retiro de 4 anos, com empate contra Mario Barrios na Las Vegas. Pero rumor de revanche de Mayweather Pacquiao a circular para ano. E especulação a subir depois do anúncio de Mayweather semana passada que ele regressar na arena profissional e ano aqui. Vamos imaginar que na 2015 me vai ganhar $300 milhões, bom brinca na direita. Vai ganhar coi assim, eu aqui com 48 anos, porque vim back foi retiro, vou vir brinca, mas porque outro que retirar. Ai na ko itong peleia de exhibition ko itato pa to dos gan bong senga anki asine ka pa nambay sosiga en lang yo bibianta gasta nan sena o sa ano sen ka ba nan ta bim fon peleia bom bosch pa nambro le bringa asine Legião Olímpico de Von Porapone ku emestera apunta su pia ese ita americano ku simam pasa akai kibra su pia ela simon 4-5 operações na su pia. Sonan, essa aqui tem informação que nós compilar para Boston. Amanhã de wega, não? Amanhã de wega, quem que então amanhã? Amanhã, nós vamos que então amanhã. Amanhã tem partido de futebol, Sonan. Guarda, vai que wega, não? Vai disfrutar de bo equipo. Arriba Peru Estrela. Me quer me também balo. Sonan, até amanhã, Deus que.
Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm. Meneer Mabisabu. Voor die temporada de carnaval. Dan tem oferta hoor ik die galinha. Je grande. Jij pluma pa $1. Que mendi. Se botin $100. Ba compra 100 galinhas. Se botin $200. Ba compra 200 galinhas. Tá macha. Opi galinha mesmo. Só tem. Nós ganhamos 5,000 galinhas na Ibaia Riba. Na Punta Blanco Chicken Farm. Yamanan na número de telefone 777-50-12. Botar aí Wing. Wing web na nera nanta bisa. Wing tem mais chopping galinha mesmo para $1 só. Na Punta Blanco Chicken Farm. Cara, bora vai para riba. Nem quanto bueno sa una Punta Blanco da queda. Passou galinha na meta reda na mes. Nanta cocodec. Ta web nanta buta. Anto den fondo bota den cocoyoco. Compra nan também, se te gai nan, compra nan, pasor bo benta nan den panchi, den way, arriba stove, den forno, unda kubo buta nan também tabira, galinha. Ray Fireworks, calma, de milhão tirador de show de vuurwerk na Bonaire, tá Ray Fireworks. Corda, botinho ya mexete simang de lantasi botinho evento de vuurwerk, ado boke pa Ray tira vuurwerk nan pabo, botinho ya mexete simang de lanta eta derecha turcos pone parte seguro, parte de safety, eta busca milhão vuurwerk nan pabo, eta bo show também que dá tremendo. Die rincon também a den, comissionando die rincon com a riba Ray Fireworks. Este aí para esse tremendo show nan de vuurwerk para também den rincon, cara, muito rincon é também tá, não? Ray Fireworks. Seu número de telefone tá nós sabemos, seu número de telefone tá 785-9360. 795-0370. Llamarei agora que mês. Se você tem evento de casamento, festa de 20 anos, se você 13 casar, se você corre com baisai, se você whatever que você assim, llamarei, e também tiras vuurwerk, corre com fogo, começou a babo também, e do nada tremendo show de vuurwerk também. Flamingo, heavy equipment de Robbie Soliano e também Welly, e nenanque nós 24 horas para dia nanta tra. 24 horas para dia nanta tra do nabo e serviço de chupa bober pet. Bora se entende? E na kita bin chupa bober pet se ele limpi, não tem mosquito, los tem que ta dry ronda que banda na, so ta chega não tem que se slang e benta tem bober pet, assim chupe. Ayo, berpet limpi. Llama na número de telefone 786-2555, 785-3703, 700-6479. Não tem serviço de lava máquina grande, também não lava. Não tem serviço de loader, de bobcat, de vacuum truck, backhoe, bulldozer. Enfim, todo serviço na grande do Nau. Tem terreno para limpar, você vai para casa grande, arriba com um complexo de apartamento, porque tra hotel, então, o terreno tá sushi, não tá roça para limpar, limpa, então se tá planta, porque planta também não tá roça, porque o nuco pluque para também, e a bota planta, porque verdura, com fruta na bombom, e não de Flamingo Heavy Equipment. Hora de comer. Shonang, tá caminho, pode vai comer. Muita cansa bisa bosang. Milhão caminho que pode comer merdia, não? Tá na onda. Na Omira, Shonang. Na Omira pode vai comer. Bisa bo vizinha, bisa bo companheiro, bisa turende, amiga na cabinha fotur. É hora de comer merdia. Tá na Omira bosang tem que comer. Então, Omira tem, lo que Omira tem para oferecer tá rabo de vaca. Não tem snake bonchi, não tem chicken cutlet e também famoso sopa de galinha. Turta guardo serviço seja arroz branco, arroz moro, batata fresco assa, batata fresco ala seja suso of com espinafre, verdura verde of salada verde. O mira tem para oferecer, quando não tem galinha, não pode chop, lo mito essa maneira sempre, denga tarde também não tem, é baki, tá que é baki não tem, snacks box também não tem, denga hora não da tarde, seguir riba não page que não tem, não tá buta que hora não tem snack box não também à tarde. E para abo, que tá na trabalho, tô bodão e trabalho, tá se tem que ferfelo, para você ali foi trabalho, vai buscar um coi comer.
No worry, bo. Pa sobra, o mira sante un número de teléfono de transporte que te se camina com botar. El número está 796-2826. 796-2826. Llaman, bestel bo comida, shonan, guarda, pague comida, pague deliver, come salud. Come salud na o mira, pa sobra, come salud na o mira. Botalanta, un día más young. Peters Distribution Bonaire Supermarket. De Jaluna pa Jabiana nanta abri di 8 ore mainta pa 7 ore da noite. Já sabe também Peters está abri di 8 ore mainta pa 5 ore da tarde. Se você comprar qualidade e também por maior, chama Ryan Miguel na 717-6446 e vou parar se vou bestelling, para se não chega, vou por tumele e vai rapidamente de Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Bacon Bom 5. Chama Max na 772-48. Não pega quantidades, pero pega qualidade. Max Sumter, mas tushi kusuku. Chama na 772-48. Max atrapa abu de Jaluna para já domingo. Ponere Tires and Service Auto Parts Center BV de nosso amigo Gami. Porque compra tire para correr a caia nandi Bonaire, para o auto luxuoso, para o pick-up, para o truck e heavy equipment, Ponere Tire Service Auto Parts Center BV está situado na caia Corona. Se você estiver também chup para o tire nang, chama Gami livremente na 520-4306. Ex-Fiesta Box situado na caia Nikita 5D. Está oferecendo todo tipo de decoração para todo tipo de festa, nascimento de anha, mudança, recebimento, primeira comunhão e também casamento e roupas mais. Chama Reira Maria na 795-4954 ou passa personalmente. Nanta abrir de Jaluna para Jabierna de 8 horas até 5 horas da tarde. O mera está vendendo por 17 horas pastete croquete, também Johnny Cake, pão com tuna, pão com salada e carcó, pão com salada, de tudo o que cuboque. Corda bom, parte tarde nanti é galinha com batata, e pork chop com batata, e lomito com batata, e também é duche hambúrguer. Chama o Miras na 780-2880. O Marta aí com sonrisa para servir, e também o Ellen, Lupita, Alan e Rashida. Mac Enterprises, situada na Caia Monsieur New Wind, está oferecendo limpia beurput, portapot, plastic, VIP trailers, generators lights e towels. Nanta representante de Café Barista. Chama livremente na 717-3845 ou 717-3848. Também na celular 796-3845. Stone Crusher NV de nosso amigo Herbert de Jong, situado na Caia Indústria Zuid 6, está oferecendo para botar caso novo, santo e pedra, beton e também ready mix. Chama livremente 717-8728. Ackerman Auto Supplies kunang Hyundai, Mitsubishi também Ford. Me está recomendado para o modelo ng nova que acaba de chegar. Não lubida que o Ford Ranger também tem e kaya domina. No papia mes ti e Ford Ranger on Bonaire. Po passa botamire net pick-up aqui Ranger. E Mitsubishi Eclipse ta onde auto nang mas elegante ora e passa riba carretera nan di Bonaire. No papia mes ti e Santa Fe. Ti Hyundai pa boqueta ku fe. Elantra ta hopi model ting. E tukson novo riba mercado. Nanta masya gusta. No queda sin visita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tem tur pieza para tur auto, spark plug, platina, condenser e punta de asna. Pomester oil filter, full filter, water filter, air filter. Tura sa kinang, potahan nang na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock, nanting bateria, nanta traslang, hidráulico, e nanta representante de tremendo zeta kuyama Valvoline. Loteria Pavo Real caminha sempre vai botar ganador. Potem pensar de por suerte ave, mas a dia cruz tá bom. Me te recomendava ave Loteria Pavo Real. Posaco agora que vou por swipe também na tour cantor de Pavo Real. Tanto rincão e praia. 10 cantor de número Rons Bonaire. E que mesmo amabilidade, que é mesmo smack, que mesmo amor nanta tratabo. Suerte pa ave na número de Loterias Pavo Real. Pa popor tranquilo,
Pump Station Rincon, gasolina, gasoil, bota de gás chiquito. Tinseta para motor, tanque, gasolina como de gasoil. Yamanang na 717-6366. Patur heavy equipment aqui na Bonaire, vamos ter na Kiter, vamos ter de loader, vamos ter de bobcat, vamos ter de excavator, vamos ter de dump truck, tudo isso aqui na Kiter. Não tem porta e ventana de alumínio também em stock. De mais grande aqui na Bonaire. Porta e ventana de alumínio, Kiter man, na Kaya Corona, pegar com Tungfang Store. Não tá guardado. Vamos ter algo para bobistinete, me te recomendavo Tungfang Store. Vamos ter de perfume, Tungfang Store. Vamos ter de cospa assim para bocas bonita, Tungfang Store. Não tem jeans, não tem blusa, não tem machine de cose. Oh, mas a roupa cosmes. Não tem na Tungfang Store. Cerca lisa vamos ter tá. Flamingo Party Rentals para bustul ng mesa, panha de mesa, tent, 7 days, tayo, paste akrel, pa casa 2-3 biya, kosno abay bong. Botin pensa di casa atrobe, divorcio adala din. Boker invita gente nang bintuman nota de divorcio. Botin yu tabay asin ang primera Santa Comunión. Abo abira Abraham, ami abira Sara, patura sakinang, llama libremente Roxanne, Shahaira y Germany. Flamingo Party Rentals. Criabon, patur comida para bestia, cachorro, pushi, cabay, cabrito, carne, vaca, toro e também tem comida para gans, pato, pauis, tur na Criabon. Não olvida, não ta queda caminha ya tobacco. Union Mini Market a receber fruta e verdura fresco ayer. Minha passa a tarde mira aqui, quantidade de fruta e verdura fresco acaba de chegar na Union Mini Market cerca Patrícia. Vamos ter de cru na caia emergenciana, que está servindo roupa bonita para pôr com fruta e verdura não fresco. Patia, mango, melão, na a receber também anasa. E mandarina no papia mês, roupa duche sua. Union Mini Market. Vou chamar Patrícia na 717-2278. Bonera Grill de nosso amigo Mike. Bomesa, quer comer duche, quer comer sabroso, mira aqui. Tá cansa de comer pão de hora nan de tarde, quer comer bom lomito, bom pork chop, me tá recomendado para cerca nosso amigo Mike. Mike tá tremendo dentro sua comida nan, mas já duche mês, e tá cozinhando tudo o que bota desejar. Por passar livremente cerca Mike, e tá vendendo na den hora nan de tarde. Da caia Betico Cruz, e não botaia Mike com sugaroshi, para trempang den hora nan de tarde. Clapa servivo, Mike. Saludo para Pastiche, amor, pastiche. Turma in tabon trempang, dalbo desayuno inang, etabo, hopibon, eta come De bon. druk, ribo malicom, colo verde, ting e mio variação de pastiche. E Johnny Cake não consegue de preparar em momento em Bodyland. Não tá ali, bra, bra, vrum, vrum, papier. Bra, bra, vrum, vrum, gota glá. Pastiche cosnabi, Ting carne ham queijo. pastiche carco, pastiche pisca, he. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake roquas. Tá ali, bra, bra, vrum, vrum, papier. Bra, bra, vrum, vrum, gota glá. Abri di già luna para viernes, for di 4 passati 6 di mainta, che con 10 sol di mainta. Kue tremendo pastiche nang, e Johnny Cake nang. I riba già sabra, abri for di mitari 8 di mainta. I riba turgia viernes, abri for di 6 di tardi, te 10 un'ora di noci. Kue gyros, shawarma e satay di shrimp. Numero di telefono 795-2899. Ya sa, ta pastiche and more. Tá ali, bra, bra, vrum, vrum. Kaya bravo. Si los van para arriba, el tercio está nos ras. Si los van como la trompeta nos ras. Si los fin con fiesta, el tercio está bomba ya. 30 fiestas y gente sin pidiendo llegas. Si los van para arriba, el tercio está nos ras. Si los van como la trompeta nos ras. Si los fin con fiesta, el tercio está bomba ya. 30 fiestas y gente sin pidiendo llegas. El tercio de mal manera, pecana 30 fiesta. Si no te pase allí, botas a que bajo. Si no te pase allí, botas a que bajo. Y se arriba la que cae. Así no está manera, Ay, dale un palo por el país. así no está manera, Tras que cojuya la que va. así no está manera, Ay, dale un palo por el país. así no está manera.
pai. Assim não tá maneira. Aí tá um conga corre pai. Assim não tá maneira. Rasque com unha la que pai. Assim não tá maneira. Aí tá um palo corre pai. Assim não tá maneira. E se arriba la que cai. Assim não tá maneira. Aí tá um palo corre pai. Assim não tá maneira. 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 Voor die Bonaire para o mundo, Cubo Banco Mático Plus, tarjeta de crédito y en beneficio, confianza en the auto personal y hipoteca más favorable. Es una alegría grande online op den brand. No está MCB, no está junto Cubo. Trabajando en terraña, pavo, con amor, contribuyendo na mi Bonaire. Turcos com estima bom segurar. Globo negocio com MCB Business Banking. Terminal de pago sofisticado. Di pariba te babau, just dos ate yamba, brinda buron Bonaire. Medida media, hasta día noche, tu camina mi radio tá. Voz de Bonaire, pa allá na largo, a conquistar mi corazón. No está por nada, con poner mi día, a sostener el radio fiel. Voz de Bonaire, pa grande y chiquito, el radio que siempre está bom. A mitacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante, no lo olvida con lo que vocinha, nunca, nunca, otra poquita, no lo olvida con lo que vocinha, nunca, nunca, otra poquita, a mitacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante. Hoje boa tarde, bom menino. Outra edição de Traz de Notícia para o mais 24 de februário. Nós temos um programa especial que nós temos como invitado a delegação de CFT, o Colégio de Supervisão Financeira de Bonaire, com ele de inteiro, na minha Isla Caribense, mas nós temos a secção de Bonaire especificamente esse que nós vemos. Tanto dois, holandês europeu, o papel holandês, e está acompanhado para ex-gezagheber Glenn Todey, que nós também subvisão no papiamento. E também lá doen na mes introductie, quem não está e quem não rol está. Voor mij zit, u mag zichzelf introduceren, welkom in ons programma. Hans Hogevorst, ik ben nu voorzitter van de colleges Financieel Toezicht. Ik ben Nederlander, ik woon in Londen met mijn gezin. Al meer dan 10 jaar. Maar in het verleden heb ik een lange carrière gehad in de Nederlandse politiek. Ik ben ook minister van Financiën geweest van Nederland. En minister van Volksgezondheid. Maar mijn laatste volledige baan is geweest voorzitter van de International Accounting Standards Board. Dat was een Hoe heet het? International Accounting Standards Board. Okay. Dat was gezeteld in Londen, vandaar dat ik daar ben gaan wonen. Okay. En wij maakten daar accounting standards. Prima. Ik heb een hele rare carrière achter. Ik heb allemaal dingen gedaan waar ik helemaal geen verstand van had. Zo te veel gevraagd als u vakgedeputeerde wordt hier. Hebben ze nodig. Die hebben ze hier nodig. Misschien geen gek idee. Ik vind het hier wel aangenaam. Rustiger eiland. Waarom lag je zo? Dat is zo'n domme vraag. Hoe is dat? Nee, ik vond het een hartstikke leuke vraag en ik zou het heel graag willen zien. Met jij als hoofd van Financiën? Ja, eventueel, ja. Dan kun je niet meer toezicht, dan moet je het zelf uitvoeren. Ja, dan moeten we het zelf uitvoeren. Maar niet zitten zitten, nos tour conocer cara, maar dat bomba, ja, meer bombi niet aan, we zeggen nos. Dank je, Nochi, Milo, introducir-me mesmo no papiamento, naturalmente, meu nome é Glenn Todey.
mita membro di CFT para Isla Bonaire Sintestasi Saba. Base di bisa nombração Yaku Isla também tá mirami como candidato e me aporta nessa minha carreira, pero atualmente me trabalhando na Groningen, trabalho na Universidade de Groningen, na Faculdade de Direito, pero também me membro de CFT e com prazer me sabem Isla para mim assim me trabalho de supervisão financeira junto com Hans. E também membro novo, Paul Hilbers, que é membro de nós. Hij moet ook iets meekrijgen. Bij die bonte medo, die aardbeving van Groningen? Die Groningen, ja. De aardbeving in Groningen, ben je niet bang voor? Nee, ik ben er... Daar kan hij geld voor krijgen. Ja, inderdaad, als schadeleid zeker. Ik voel elke dag een aardbeving. Goed zo. Ik spreek jammer genoeg geen papier. Nee, maar we zullen met elkaar... Ik spreek wel een beetje Spaans en Portugees. En Oké, daar kom je heel eind Portugees, mee. daar heb je de juiste studio gekocht. Ja. De eigenaar zijn hier de Portugezen, van Madeira. Van Madeira? Ja, van meneer Pilotus van Madeira. Om te beginnen. We zitten in een situatie na 2010, maar dat is eerder begonnen, waarbij frappant is dat wij hier vooraf toezicht hebben op financiën en niet achteraf beoordeling door bij de jaarrekening. Kunt u dat, een van jullie misschien uitleggen, hoe dat in zijn werk, hoe is dat ontstaan? Je kent de geschiedenis een beetje meer? Heel kort, ja. Zal ik het in het Nederlands? Ja, dat dat is mag het ook, je ja. Ja, het is natuurlijk zo dat op een bepaald moment was er een soort van perfect moment gevonden, waarbij men dacht, we moeten de Nederlandse Antillen, die echt in een verschillende crisissen vonden daar plaats, die dachten van dat moeten we gaan ontmantelen. En de Nederlandse Antillen als land had een grote schuldpositie. Financieel was het zo dat het land heel veel schulden had, dus. Maar ook intern, dus de openbare, in die tijd eilandgebieden, hadden allemaal ook schulden naar de Nederlandse Antillen toe. En de gedachte was, 2 van de eilanden waren landen en 3 van de eilanden waren delen van Nederland als openbaar lichaam. Nou, en men vond dat wil je toch wel een succesvol traject mogelijk maken voor de ontwikkeling tot land en de ontwikkeling tot een openbaar lichaam binnen Nederland, dat de financiële situatie moest worden verbeterd. Het financieel beheer moest worden verbeterd. En Nederland stelde tegenover een sanering voor een belangrijk deel dan wel van deze schulden, stelde die toch wel als voorwaarde dat zowel de besturen van de toekomstige landen als de besturen van de toekomstige openbare lichamen al in 2008 begonnen te werken aan een beter financieel beheer. En dat betekende eigenlijk dat ze goed moesten gaan begroten, dat ze goed moesten gaan, geld moesten uitgeven, dus een financieel beheer al zodanig, de uitvoeringskracht moest op peil worden gebracht en afgestemd zijn op de begroting. En men moest goed verantwoorden, achteraf vertellen waar ze het geld aan hebben uitgegeven en of dat overeenkwam met de begroting. Nou, dat was een hele operatie en dat noemde men eigenlijk de gezonde startpositie proberen te verkrijgen. En toen bleek al heel snel dat zonder dat er een soort van toezichthouder was, een derde figuur die onafhankelijk was, die ook als het ware niet zozeer naar de politieke realiteit keek, maar naar de financiële realiteit, die zou de rol moeten kunnen vervullen om te toetsen of die begrotingen wel voldeden aan bepaalde normen, of het financieel beheer inderdaad zodanig was ingericht dat die begroting goed werd uitgevoerd en dat de verantwoording uiteindelijk aan het einde goed was. Nou, dat bleek ook dat het voorafgaand toezicht onontbeerlijk was. Als gezaghebber kwam ik ook binnen de Antilliaanse constellatie als gezaghebber in functie. En toen bleek al dat er toen nog bestuurlijk in Bonaire niet de discipline bestond om heel goed na te denken vooraf aan waar je geld het jaar daarop zou gaan besteden, waar je het geld vandaan moest krijgen en hoe je uiteindelijk moest verantwoorden. Dus die discipline was nog heel erg, zou je kunnen zeggen, minder goed ontwikkeld. En gedurende de tijd dat ik gezaghebber was, zag ik ook dat het instrumentarium die voorafgaand toezicht bood, heel erg
nuttig was om uiteindelijk het gesprek te voeren met de gedeputeerden en de eilandsraad. Om te zeggen, kijk, dit zijn de mogelijkheden, dit zijn onze inkomstenbronnen. Dus je kunt niet meer op de begroting plaatsen dan dat. En wanneer eenmaal die begroting zo was en je had het bestemd, dat je ook niet aan iets anders ging uitgeven, want dat was men ook gewend om te reageren op wat er ook maar gebeurde, om daar geld aan te gaan besteden. Dus die discipline begonnen we toen langzamerhand in te laten werken op de bestuurlijke cultuur rond de openbare financiën. En dat was de gedachte erachter. Oké, ik kom dadelijk terug bij jou, waar je dus goed kunt uitleggen wat de gouden regel van begroting is. Het is niet meer uitgeven dan je krijgt. Ja. Ik kom even terug bij de voorzitter. De structuur van CFT. Zoals andere organen binnen een democratisch bestel zijn jullie niet gekozen. Jullie worden benoemd en aangesteld. Dat werkt soms het idee van, ja, waar blijft het volk? Maar jullie taak, of jullie structuur, hoe is dat opgebouwd? Worden jullie geregeerd door een wetgeving, door een bepaalde... Ja, er is wetgeving die ons regeert. Maar we worden uiteindelijk wel benoemd door politici, door de regeringen. Ja, oké. Ik ben benoemd door Nederland, Aruba. Oké, dus de landsregeringen die benoemen. moeten allemaal instemmen met mijn benoeming. Prima, oké. Ja? En dan word ik in de Rijksministerraad verantwoordelijk. Daar ben ik door benoemd. Okay. Dus er is, stel dat Nederland met een kandidaat komt te aanzetten die Curaçao die bevalt, die men echt niet wil, dan gaat die door. Dan zou dat heel moeilijk liggen. Oké. Ja? Dus er is wel een politieke consensus. Maar we zijn onafhankelijk. Nog even terug. We hebben 3 verschillende colleges. Eentje voor de BES-eilanden. Mm-hmm. Ja, daar is Glenn ook lid van. En daar is er eentje voor Curaçao en Sint Maarten. En er is eentje voor Aruba. En die hebben allemaal 3 leden. De voorzitter, dat ben ik. En ik zit er dus namens iedereen. Dan hebben we een lokaal lid, zoals Glenn. Die zit er op voordracht van de BES. En dan een derde lid, die is op voordracht van Nederland. Oké. Die is hier nu niet aanwezig. Maar wat ook heel belangrijk is, wij functioneren zonder last of ruggenspraak. Okay. Het is niet zo dat wij bij Binnenlandse Zaken gaan vragen, wat moeten wij zeggen? Nee. Zo werkt het niet. We zijn echt onafhankelijk. We proberen natuurlijk wel goed naar de politieke realiteit te kijken en zo. Maar we hebben een hele duidelijke wet die heel duidelijk voorschrijft wat wel en niet mag. Het is eigenlijk een hele strenge wet, want je zei het al, het is toezicht vooraf. Dat is al één ding. En het is ook voor Curaçao en Sint Maarten betekent de wet gewoon dat ze in principe geen tekorten mogen hebben. En dat geldt ook voor Bonaire. Dat is dus streng. Het is niet helemaal gelukt, want soms dan heb je ellende zoals COVID. En precies. Dan moet iedereen geld lenen. Hè? Of een dus ramp. Als er een ramp is of een orkaan, zoals Sint Maarten, dan kan dat gebeuren. En, dus er zijn nog steeds wel schulden. Maar, maar het is een simpele wet. De gouden regel is niet meer uitgeven dan ontvangst. Okay. En dan ben je wel vrij om belastingen te heffen naar hartelust, als je dat wil. Ja. Dus die vrijheid... Maar dan moet je politiek verantwoorden. Niet jullie. Dat moet je aan je eigen parlement uitleggen. Ja. Maar het is in principe heel streng en het werkt wel. Want als je nou kijkt naar de schuldpositie van Sint Maarten en Curaçao bijvoorbeeld... Nou, daar zouden heel veel Europese landen hun vingers bij aflikken. Want er zijn heel veel, met name Zuid-Europese landen, die veel hogere schulden hebben, die nu ongelooflijk veel geld kwijt zijn aan rentelasten of aan pensioenlasten, die aan hele belangrijke uitgaven gewoon niet meer toekomen, omdat die schuldenlast zo enorm zwaar drukt. Okay. Mag ik een korte vraag stellen? Is de FinBES jullie guideline? Of hebben jullie daar een aparte regeling? Even over de BES, Ik weet niet hoe Curaçao het maar zit. Maar FinBES is jullie guideline. Ja. Prima. En dus jullie
regla di oro di un presupuesto. Da buon even het papiamento. Un papiamento, ja. Se tem regla ding even best também que bisa kubu presupuesto na final di dia mesti balança de zero, que men kubu não pora saca maseng e gasta maseng com lo que ba haya na entrada. Certo? É basicamente a regra de ouro. Do para nós está sendo aqui também que atualmente basicamente tem a fonte na de entrada, tá bom mesmo imposto não, e também algo que bisa tá algo que Holanda tá suplementar o presupuesto com placa de Holanda, que tá bisa pagador de imposto que tá na Europa, parte europeu de Holanda. Anto outra parte bisa também tá com maneira situação na caminho para bisa nós não temos que sang ainda na Holanda e não tá oferecer aqui na Isla para certo projeto. Eles têm bem isso. É bijzondere uitkering. Ja, okay. Pero entrada tá consiste de nós próprio belasting e belasting adicional moet bem voor die Holanda. Ja, correto. Ja, belasting nós é que dan te ama vrije besteding. Vrije uitkering. Basicamente is het algo que também de Reino of de Holanda. Naturalmente sem de tour pagador de imposto que está paga imposto na Reino. Okay. Então esse porta pagador de belasting de imposto aqui na Bonaire também, pero tem 16 miljoen nee, hoeveel zijn we nu in het Nederlands? 18 miljoen? Ja, 18 miljoen ongeveer mensen, ja. Niet bij te houden. Ja. Nee, het groeit maar 18 miljoen, o 18 miljoen gente junto, o bisa beta participar em o presupuesto de Bonaire. Okay. É bom para a gente realizar isso aqui. Para sobra, se boa que é bijzondere uitkering e vrije uitkering, dan tá hoop mais sem com a entrada de imposto de habitanten na de Bonaire mesmo. Als je zo nog nos te manda Holanda in voorrechte inkomstenbelasting. Se boa quantidade sem, provavelmente é hoop mais. Oké. Jullie geven advies aan zowel het bestuurscollege als de eilandsraad, gevraagd en ongevraagd? Nou, we praten in ieder geval met alle parlementen en alle eilandsraden. Ik denk dat wij primair advies geven aan de bestuurders. Ja. Maar we praten ook altijd met... wij komen net van de eilandsraad en daarvoor hebben we gesproken met het college. Dus we praten met allebei. Oké, en dan dus de verantwoording van het bestuurscollege is aan hun om dus natuurlijk de eilandsraad in te lichten van wat jullie dus dan aan hun als advies hebben gegeven. Er zijn dus al onze adviezen die worden op een gegeven moment openbaar. Natuurlijk, dat snap ik. Maar er zijn twee soorten adviezen, gevraagd of ongevraagd. Ja. De gevraagde die liggen vast in die hele begrote cyclus. Die liggen vast in de weg. Ja, dus in de wet. En af en toe, als ons iets opvalt, dan komen we met een ongevraagd advies. En hebben we dat ooit voor de besteilanden gedaan? Maar we hebben, om nou een voorbeeld te geven, we hebben er in de afgelopen 3 jaar 2 gedaan. Eentje voor Curaçao en eentje voor Aruba. 2 voor Aruba. Kijk eens aan. Nou, in ieder geval degene die ik me nou herinner is eentje voor... men wilde in Curaçao een doorstart maken voor Enia. Oké, ja, dat kan nog herinneren. De pensioenverzekeraar die failliet is gegaan. En dat wilden we gaan doen met geleend geld. En wij keken daarnaar en we dachten, dat gaat nooit goed gaan. Dat zal niet goed gaan. Vraag om moeilijkheden. En we hebben gezegd, doe dat nou niet. Beter om het gewoon maar af te wikkelen. En dat advies heeft men gevolgd. Oké. Ja. Dus, en mijn vraag was ook geïnspireerd op het feit, als je dus ongevraagd advies geeft, pik je dat op uit pers of mensen die jullie inlichten van, hey, kijk uit, ze gaan iets doen dat raar is voor... Nou, nee, meestal zijn het toch wel... signalen? Dus nee, het gaat dan om voornemens van de regeringen. Die wij gewoon... Het is niet te zeggen dat ze stiekem iets gaan doen. Nee, nee. Prima. Het is echt openbare informatie. En als wij dan daarnaar kijken, en de staf die kijkt er ook nog eens naar. Nou, gaat dit wel goed? Oké. En dan ga ik even overstappen naar Glenn, omdat hij rechten studeert. Is het advies van de CFT dwingend recht bij de bestuurscollege? Het is een advies.
Het procedure heeft wel bindende aspecten, maar dat is procedureel. Dus dat betekent dat bijvoorbeeld als wij een advies geven, dan is er in principe de verplichting van het bestuurscollege om die mee te sturen met de begroting naar de staatssecretaris. Naar de raad. Dus dat is een verplichting. En ook aan het eind van het verhaal. Ja. Dus wij sturen die door. Dus dat procedurele verplichtingen zijn er wel, maar het zijn adviezen. Dus zij mogen daar op basis van hun eigen gronden daarvan Maar de staatssecretaris kan dan een begroting afkeuren. Ja, daar ging ik dus. Ja. Du moment dat er een wezenlijk verschil bestaat van opinie tussen de CFT en het bestuurscollege. Jullie gingen naar links, wij willen naar rechts. Wie is dan de beoordelaar? Is dat de staatssecretaris? Ja. Maar jullie gewicht als, laat ik het even met zijn naam, beetje bij zijn naam, als deskundige. Ik bedoel, ik ben gedeputeerd, maar ik ben nooit, als u, de standaard accounts aan het doen. Dus ik vind dat jullie het helemaal verkeerd doen. Dus ik zeg tegen de raad van stem op mijn voorstel tegen jullie voorstel. Ja. Hoe wordt dat dan verder in Den Haag beoordeeld? Nou ja, dan krijg je dus ook daar kundige mensen die gaan zeggen, nou... Dan gaat de staatssecretaris een afweging maken. Maar het komt eigenlijk nooit zo ver. Nee, hè? Nee. Prima. Want, je hebt de kracht van de argumenten, hè? Dus ja, en ook men weet dat loopt niet goed af. Hier is echt een groot verschil met bijvoorbeeld Curaçao en Sint Maarten. Want daar kunnen we ook een advies geven. Ze kunnen dat naast zich neerleggen. Het enige wat wij dan kunnen doen... enige wat wij dan kunnen doen is een brief sturen naar de Rijksministerraad. En de Rijksministerraad vragen om een aanwijzing te geven aan Curaçao of Sint Maarten. Dat gebeurt ook niet zo vaak, maar dat gebeurt af en toe wel. En dat vindt men heel vervelend als dat gebeurt. Dus dat poogt men toch echt wel te vermijden. Maar lees ding unje rapporten, ik heb ze allemaal hierbij, maar ga ze niet één voor één doen. Expresión de CFT que dice el presupuesto que vos está presentando no está irrealistico. Heel gauw vertalen, de begroting jullie aangegeven is onrealistisch. Wat criteria was dat doen zo op BCC? Wel, por ejemplo, nós trabalhamos na história tem duas coisas que nós miramos, historicamente e também se nós podemos verificar o que está escrito no presupuesto. Se é impossível ou mais difícil para verificar o que está escrito, acaba por ter dúvida se na realidade, nível de realidade de presupuesto. De realiteitsgehalte. Ja. E die dois está, se nós mira que na Modipapia, historicamente, Bonaire por solamente gasta 50 milhões por ano. Então, de repente, nós temos um presupuesto que nós temos que nós gasta 100 milhões por ano. Então, nós temos indicar como nós vai redoblar a uitvoeringskracht. Também nós temos aportar en dat is realistico. Oké, dus de criterium, dus de realiteitsgehalte te behalen, is historisch. Jullie kijken hoe de historie van dus gebeurt. En inderdaad. Ja, we kijken gewoon naar de waarschijnlijkheid. Hè. Als je nu naar Bonaire kijkt, dan zie je dat... Ik kan niet anders kijken dan Bonaire. Nou, daar is, in de laatste 5 jaar is de begroting verdubbeld. Dat is ongelooflijk. Ja. Dat is van 75 miljoen naar 150 miljoen gegaan. Klopt. Nou, dat is voor elke... ik heb dat in Nederland nooit gezien bij een ministerie. Dus dat is wat betreft de inkomstenkant een goede ontwikkeling. Dat is... dat zegt dat de economie groeit. De uitkeringen vanuit Nederland zijn ook heel fors gestegen. En wij zien gewoon dat Bonaire moeite heeft om dat geld allemaal goed weg te zetten. Ja. En we zien dat bij de meeste begrotingen een soort onderuitputting is, dat men het geld niet opkrijgt. We zien ook dat er heel veel geld in wat we noemen bestemmingsreserves is geplaatst. Men kan het niet uitgeven nu in een reserve. Ja, precies. Dus men zit goed in de slappe was nu. En dan zien we dat, onlangs dan zagen we voor 2025 zagen we gewoon dat men weer moeite had om het goed weg te zetten. En toen ging Bonaire toch in de tweede helft van het jaar nog een keer de begroting ophogen. En hebben we van gezegd, is niet zo verstandig, want dan gaat je niet lukken. Het gaat niet lukken. Toch gedaan. En nou zien we dus weer
onderuitputting. Men krijgt het geld niet op. Dus dan, even, ik wil niet jullie in de politiek drijven, Nee. dat is mijn bedoeling helemaal niet. Maar als dan zo'n bestuurscollege in feite de schijn werkt naar buiten van ja, ze doen het vervelend. Ik wil zo graag dingen doen voor mijn volk en zij houden me tegen. Wat is jullie antwoord daarop? Dat is vaak het geval geweest. Hè. We zijn natuurlijk vaak heel streng geweest in het verleden. Maar nu zeggen wij vooral, zorg nou dat je je geld op een weet weg te zetten. Ja, dus gebruik het goed en ga dus niet Dus aan het einde bomba contesteren. Nos quer panang por gasta turiseng ku bonairo tahaya pa sirvi comunidade miho. Correto. O problema com nós mira, então hecho também, vai simplesmente o que pressuposto não, porque mira com o grado de realização tá agora que bandi 80 e algo por cento, mirando a cifra na atual. Bom, está mais que 90% para ser realístico. Okay. Que vamos botar com discrepância e nós mira verdade, lo que Hansa Tresidilanti, que botar mira com o pressuposto a redoblar. E botar mira também com a quantidade de placa que está vindo for de mesmo imposto não, também a schuif hoop door die essay. Está botar mais com 50% of bandi 50% ela vira menos com 30% placa próprio. E resto está vindo agora aqui não, for die PAFO, for die parte europeia de Holanda lá que nos visa. Que in feite, eu sei para slappe was. Se me usei no papiamento, me publica tanta lava de placa aqui. Sim. Hoe is het tranquilo? Durante een laba de placa. Tem suficiente placa de demais na modi papia. Em todo caso, mais que por gasta atualmente e por executar. Ok, sim. De maneira Hansa Tresidilanti, portanto, bom me business aqui no papiamento também, tá tem assim na roupa placa que tá resta tur aya, que dá assim da hincanando em reserva. Kan ons de reserve substantiaalmente também. Ja. Ik heb 2 woorden uitdrukkingen opgevangen bij jullie adviezen. Besluitvormingskracht en uitvoeringskracht. Ik wil even naar de uitvoeringskracht. Jullie constateren dat er te weinig uitvoeringskracht is om de gelden in projecten om te zetten. De gelden om te zetten in projecten en uit te voeren. Ik heb nooit gehoord van jullie gelezen dat jullie de vinger zetten, naar mijn idee, op de zere wond, namelijk een heel zwakke afdeling financiën. Of misschien beoordeel ik het fout, dat jullie zeggen, nee, de financiën is heel goed. Nee, ik maar heb het idee dat daar... Er is een groot ambtelijk verloop geweest in de afgelopen jaren. En dat is een zwakke plek. Vandaag hebben we met ambtenaren gesproken. Er is een nieuwe directeur financiën, dat is een hele goede zaak. We hebben ook met 2 dames gesproken die voor de afdeling werkten, die op mij een uitstekende indruk maakten. En toen we weggingen, toen zei ik, jullie blijven wel lang zitten. Hè? Okay. Want dat is gewoon echt een probleem geweest. Ja. Dat is natuurlijk niet alleen een kwestie van personeel dat maar wegfladdert. Het gaat ook om de arbeidsvreugde en de bestuurlijke rust om de ambtelijke diensten heen. Dus daar hebben ook de bestuurders een hele grote verantwoordelijkheid voor. Oké. En misschien kan ik hier aan... Dat papiamento, dos coisas capta, temos relato. Falta de toma de decisão e falta de poder de execução. E de laatste, mijn analysis, mijn indruk, mijn impression, zo'n goed gevoer uit financiën, de afdeling financiën, de onderbezet, not tiene kwalifica. Permitemos a nunca bisa direct te see. Sim, sobre a maneira Hans explica, eigenlijk Botawaco tá tinha opi tá bem ibai, pero também porta ponto, e esse também uma pensa bom para añadir, é nota afdeling financiën, de functie financiero die openbare lichaam. Also die kon afdeling financiën também me se traga com, por exemplo, e gasto nang of execução com outro departamento. Die directorado. Die directorado nang. E nang também bom se tem den nang interação financiën me se indicar nang com tanto quantidade de sen e nang ora nang gastele nang indicar na finanças nossa gaste moda com nang ponele den jaarrekening na para responsabilizar na mes. Que men nang também botam mira com todo tipo de função anque ainda tá débil. Então, a debilidade tem factor um rol verloop da uno grande, pero também liderazgo.
ta uno que ta importante, camino bisa, por favor, crea medio ambiente e nan com gente se sentir bom na trabalho, modo que não queda mais largo e também com não por assim não trabalho, bisa com sentido de responsabilidade próprio, que não nota simplesmente sinta waar ter een instructie para atuar. Oké. De gedeputeerde van Financiën, beide heb ik vaker hier gehad. En ik heb voor jullie één vraag in 2 delen. De onrechtmatigheid van besluit in de begroting. De onrechtmatigheid. Onrechtmatigheid, ja. De ene is de BU's. Ik heb dus begrepen, in het verleden was, als de beschikking gereed is vanuit Nederland, dat betekent dat het geld beschikbaar is. Maar staat nog niet op de begroting. En wat gebeurt er? Vroegere gedeputeerden die deden die uitgaven maar van die beschikking die uit Nederland kwam, van die BU's, maar het stond niet op de begroting, dus werd onrechtmatig verklaard. Jullie hebben dus in feite geadviseerd, zorg dat hij op de begroting komt, dan is hij nooit onrechtmatig. De vraag dat ik aan de gedeputeerden is een beetje een stiekem vraag, maar als je het toch uitgeeft en zorgt dat je bij de begrotingswijziging bij de begroting binnenhaalt, dan kan de CFT nooit zeggen dat hij onrechtmatig is, toch? Dat denk ik toch niet. Hij heeft dus beantwoord, maar dat is een zonde tegen de transparantie. Ja, en dan heb je, dat neemt toch niet weg dat je geld hebt uitgegeven voordat het op de begroting stond. En daar is die begroting is heel streng. Je mag geen geld. Ja. En dat is mijn vraag. Waar is de rol van de hoofd van Financiën? Want die heeft ook een belangrijke rol in Finbest. Dat hij in feite niet mag uitgeven wat niet op de begroting staat. Ja, dus daar moeten ze goed op letten. Het is met die bijzondere uitkeringen wel tricky. Het is moeilijk om dat goed te doen. Want inderdaad, het geld wordt gestuurd en dan heb je het nog niet verwerkt. Ja. Dus je moet dan even wachten. Je kunt wel veel beter anticiperen. Je weet dat er tijd voor nodig is. Je weet dat er tijd voor het wetsproces nodig is. Dus dan moet je gewoon op anticiperen en dan komt het wel goed. Oké. Ik heb hier gezegd, nos cultura. Ik kom op dezelfde vraag bij jou terug. Nos cultura ta of ainda no desarrollada de tal forma que bostan, nou worden bostan op je afstandelijk. Dus dan hebben ze bekijken koos, doen we zijn opinie, etc. Mita sinti que falta te ayúdanos. De manera grito no que vini fecha que van ayúdanos. Maar como dije ben, vos ahora que la commissaris toch derecho, mita mira. Meer confrontatie dan samenwerken dat de CFT, niet jullie kant, hè, de cultureel gezien. Men is kennelijk niet gewend om te vragen van dit weet ik niet, dit kan ik niet, hier ben ik in beperkt, ik heb hulp nodig. Men doet en dan komt het de confrontering. Ja. Kijk, het interessante is, no? Het interessante dat ora nos indica que algo não está conforme a norma, não? Timbia aqui não também, bota nós como CFT, nós nós com pergunta não para nós responsabilizar nós mesmos, tá de onde se sali na modi papel, tá combin nós estabiliza com não tá tendo na mesma regra, pero não nós como CFT ministério tur informação, a moda que nós por executar nossa tarefa de supervisão e ainda nós tá busca timbia, não tem interpretação diferente of ik informação mister. Anto verdade tá que timbia hata busca mas tanto interação de linha de caminho bota bisa, portanto nós não busca cooperação com outro, pero cada dia que nós vai Eilandsraad não tá pedi nós bisa, hey, bisa eigenlijk nos ministerie ajudança portasse em verdade bosta aqui sabe, bota querer que é possível. Nós tem experiências que timbia no secretariado mesmo tá oferecer ajuda na diferente entidade no público e também na Bonaire, pues, pero caminho nós mira que a resposta ainda não está se bem e lá nós aceitar a ajuda completamente, não que ainda tem uma atitude caminho da confiança não está completo. Ja, dat heb ik een beetje gemerkt. In een van jullie verslagen die ik hier heb staat dat sinds medio 2024 er een achteruit is geconstateerd in de ontwikkeling van financieel beheer enzovoorts.
Nu schrijven jullie zijn heel zeer waarderen ten zeerste dat het bestuurscollege het erkent en dat er nu een betere motivatie is. Mijn vraag hierop is, wat is de rol van de gezaghebber als toezichthouder die dan elke keer dit soort berichten krijgt en dan na een jaar u als CFT toch kunt zeggen van ja, maar er is geen verbetering gekomen? Is daar een rol voor de gezaghebber? Dat is een goeie. Ja, dat, niet officieel, denk ik. Hè? Ja, wel, toch wel. Toch wel, Want ja. de gezaghebber is ook een lid van het collegiale bestuur. Ja. Dus hij is net zo verantwoordelijk als een gedeputeerde. Oké, ja. In die zin is het niet alleen ook die gedeputeerde, no, de diputado de finanças soort responsabel, cada membro do bestuurscollege está responsabel para qualidade. Ja. E cada quem tem responsabilidade para carga junto. E gezaghebber, naturalmente, como presidente do bestuurscollege, te carga a responsabilidade para guiar o processo, modo que junto não te carga a responsabilidade bom. Oké. En dan zo'n rol daar. Dus is het een rol heeft de RV ook een rol nu? RV de no reis tem rol diretamente do presupuesto. No. Oké. No. Geen Ja, no, nós estamos em Sorato. No, dem presupuesto mês, se RV tem viaja, tem rol, tiki, lo que não tem uma interbestuurlijk toezicht. Precies. E tem viaja, te zien aqui. Verwaarlozing van dit. Ja, taakverwaarlozing. Okay. Eure é por rol. De laatste keer, of de eerste keer, dat de staatssecretaris besloten heeft niet goed te keuren met een aantal voorwaarden die gesteld zijn. Ondertussen is binnen 2 weken aan de voorwaarden voldaan. Hoe hebben jullie dat in hemelsnaam gelukt? Wat in een jaar kennelijk niet lukte, is in 2 jaar met dezelfde ambtenaren gelukt om de zaak weer recht te trekken. Althans niet helemaal, maar voor grote deels dat jullie een positief advies hadden kunnen uitgeven voor... Nou ja, dan is het een effectief besluit van de staatssecretaris geweest, denk ik. Ja, maar jullie ontvangen de gegevens om te zeggen, nou, ze hebben toch wel beantwoord aan jouw eisen, staatssecretaris, dus je mag ze dus wel goedkeuren nu. Ja. Nou, soms hebben jullie dan intens zelf erin gezeten als CFT? Jullie hebben zelf assistentie geleverd. Ja. Dus jullie hebben dus heel concreet bij aangewerkt met de gedeputeerde natuurlijk. Dus met de ambtenaren, onze mensen hebben met de ambtenaren dat ze weten van, hier moeten we naartoe graag. Wij zijn niet zomaar een toezichthouder. Wij proberen ook echt advies te dienen. Als men dat wil. Okay. Ja, er zijn twee aspecten zeg maar, aan onze rol. Hè. Die rol noemen we de Trusted Advisor rol. Dus dat we een betrouwbare adviezen uitbrengen ook. Vanuit een ander perspectief van zo krijg je het gedaan. In plaats van toezichthouder van hier moet je echt heel specifiek aan houden. Oké. Een van de heel concrete dingen die jullie ook dus signaleren om dus de zaak nog beter op niveau te brengen, is de zogeheten borgingsplan. Waarvan dus de gedeputeerde zei, er is al een handleiding klaar voor de directeuren van hoe ze om moeten gaan met begrotingen, met helemaal, dat ze dat weten jullie beter dan ik. Hoe ver is de borgingsplan naar jullie smaak? Is het voor 40, 30, 60% klaar? Geen idee. Daar moet echt nog een hoop werk gebeuren. Daar moet echt nog een hoop werk gebeuren. En ik hoop echt, er zit nou een nieuwe directeur financiën. Ik hoop echt dat we over 6 maanden echt... laat ik het terugdraaien. Hoe belangrijk is de borgingsplan in dit geheel? Dat is belangrijker om te zeggen, want je moet er naartoe werken. Het is er niet, dus het heeft geen zin om te zeggen of hij goed of slecht is. Hoe belangrijk is hij? Heel belangrijk. Waarom? We merken wat we met een duur woord planning en control cyclus noemen. Dus het plannen van het budget, het controleren, dat nog niet een goed lopend proces is. Door alle problemen die er ook geweest zijn met de bemensing in de directie financiën. Als dat goed geborgd wordt, dan zijn we een stuk verder. Oké. Ik ben een onderwijzer van nature. En als iemand te vaak niet goed doet, dan geef ik hem onvoldoende. Dan wil ik jullie niet vragen om onvoldoende te geven. Wat ik wel wil vragen is het volgende. Ligt het aan de politiek van Bonaire, dus, of ligt het aan de uitvoeringskwaliteit van Bonaire? Uitvoeringskwaliteit is ook de verantwoordelijkheid van de politiek. En het wordt te vaak gebruikt als een excuus voor het niet goed vervullen. Niet leiden en bestuur. Okay.
het kan echt wel. Wij noemen, dat vinden andere eilanden dat een beetje irritant, maar wij noemen vaak Saba als voorbeeld nietig eilandje dat het wel goed doet. Die zijn de kleinste van allemaal. Precies. Dus die zouden de grootste uitvoeringsproblematiek moeten hebben van allemaal, omdat ze weinig mensen hebben. Die slagen er toch altijd weer in om vanuit alle verre streken van de wereld mensen te vinden die het leuk vinden om een paar jaar op dat eiland te werken. Die hebben daar klaarblijkelijk een werkcultuur die als heel prettig wordt ervaren en ze hebben nooit capaciteitsproblemen. Oké, ik laat de bom op het spreken. Dus, non pas bedrijven ook in politiek, maar ik probeer, je zei, moet mas. Het is door 2008 begonnen, maar goed, laten we het 2011 doen. Okay. 16 jaar dat we CFT hebben. 16 jaar lang is het nog niet op peil gekomen zoals men wil. Althans, ik weet niet wat de graadmeter is in 16 jaar. Is het 60% en we moeten in? Dat weet ik niet. Maar goed, dat laat ik even buiten schouwen. En mijn pregunta nabota, dat ik capaciteit die het apparato of de politica ainda não compreende of não quer compreender pakiko supervision de lanta na bienestar di bom governação. Sim, me te quero aqui na maneira Hans a fazer comparação agora. Camila bota mira também com uma organização assim chiquito, maneira assim de Saba, que toch é mesmo tipo de reto não também mesmo saca ng dollar ng para a comunidade, não também tem aeroporto internacional, não também tem brandweer. Agora que não está trabalhando WAF novo, que está tem situação que tem mais reto, que é aqui não, para tipo que isla que orkanen te dal mais a menudo. E botar mira que toch tanto em não como tem ng planificação e tem execução de tipo de projeto aqui. E também é sustento com a de planificação de finanças público. Está trabalhando bom. Combin, tá pessoa para botar o que não colaborar hopi mais. Com a gente não está bem jafo, não criar meio ambiente, com a gente não tem gana para bem ajuda não. E não aceitar a ajuda aqui, e não tem colaboração caminho para mira de biar efeito adicional de qualidade. O que me está constatar aqui na Bonaire tá que está sentindo falta de tipo de colaboração aqui, caminho para biar botar o que está começando a funcionar se uma forma de colaboração, mas depois a trove para motivo de cambio na governação hopi biar, para mira que de repente está cambia. Está cambia de direção, então a trove é benefício na continuar de añadir maar botar o aqui na sala. Ik wil gaan afsluiten met een delicate vraag, maar ik zal het toch doen. Een van onze grootste zorgen op dit moment is de vuil afval. Ik zit er zelf heel dichtbij in, als vakbondsadviseur voor de werknemerskant bij Celibon. En ik heb goede inzicht in wat er gebeurt. De lokale overheid heeft tot nog toe, als ik me niet goed vergis, rond de $12 miljoen besteed of neergeteld om de urgente zaken op te lossen. De groot geld, we praten, men heeft mij ingelicht, gaat over miljoenen, over de 40, 60 miljoen die het nodig zou zijn om dat hele problematiek op te lossen met scheiding van, ik hoef dat niet allemaal uit te leggen. De druk is enorm groot op ons eilandsbestuur. Ze moeten ook andere dingen kunnen doen. De vraag aan CFT, die ik zou vragen als ik gedeputeerd was, hoe pakken we Nederland aan in dit geval? Want ik kan dat geld niet opbrengen. En ik kan zeker niet in die korte tijd dus dingen gaan afstoepen van anderen, om even te noemen dat ik geen wegen meer ga construeren, omdat ik het vuilafval moet doen. Zonder dus in te gaan op specifiek. Hoe moet je dat balans zoeken? Nou kijk, de weg naar Nederland die weet men altijd wel te vinden. Okay. Maar ik zou toch vooral in eerste instantie naar de eigen verantwoordelijkheid kijken. Natuurlijk, en daar hoort ook bij dat bijvoorbeeld de tarieven die... zowel voor de dienstverlening als voor de afvalstoffen. Die zijn jarenlang niet geïndexeerd. Klopt. Dat is natuurlijk echt totaal onverantwoord. Klopt. En daar kan ook nog behoorlijk veel geld mee verdiend te worden, door dat naar een realistisch niveau te brengen.
Maar natuurlijk moet dit probleem wel worden opgelost. Het is... Ik ben geen specialist op dit terrein. Wij gaan geen adviezen geven over hoe dit aan te pakken. Maar ja, ik hoorde dus vandaag voor het eerst dat die tarieven in geen decennium zijn en niet zich aangepast. Dan denk ik, mijn god, hoe is dat nou in hemelsnaam mogelijk? Glenn, Yes. sinds de Antillen bestond, kan eilandgebied Bonaire, de kleine eilandjes zoals ze toen, niet lenen. Met de kennis, ervaring die jullie beiden hebben, dat jij eerst in het papierment zegt, is Bonaire nu rijp, klaar om voorzichtig toch leencapaciteit te krijgen? In mijn ogen is het zolang je zeg maar je huishoudboekje na papiamento. Mientras que ainda bono por presupuestar para bomes um cas, é sumamente irresponsável para baixar via placa. Por exemplo, queda coba buraco de debe, que bono vai sair foma, se bono por manejar bomes sem, para bo presupuestar como te paga debe back. Então, essa aí é uma situação que ainda não está até ainda, não? Se você mira o resultado... Hasta is zo'n in nul rente die Holanda heeft? Sim. Nós, eigenlijk, agora que não está para motivo de 0% aí, você mira que... se você mira a quantidade de sangue que nós temos atualmente na isla, que simplesmente não por saquele, que cada ano tem... Basta ser. Então, eu vou bisa... Sim, gasta tudo sangue para mim e depois, hora que eu vou por executar trabalho que é necessário, então vou parar com a quantidade de sangue é problema, eu vou bisa a outra legitimamente me tem razão para me pedir como por fia, pero mientras que a quantidade de sangue que eu tenho sem me servir, ainda vou não por executar a quantidade, manejar de tal forma que eu fazer bom trabalho na comunidade com ele, para mim na onda é fundecita para legitimar que você tem confia. Met uw optimistische blik, zou er een moment komen dat Bonaire, jullie tegen jullie staatssecretaris Rijksbeheerder zeggen, luister, over 3 jaar denken we dat we het vooraf toezicht moeten afschaffen. We zijn volwassen genoeg om dit door te... Dat moment zou best kunnen komen. Dat geldt voor alle landen waar we... Men staat er een stuk beter voor dan in het verleden. Over dat geld lenen gesproken, misschien kan dat ook in de toekomst nog wel, maar voorlopig is het probleem dat men het geld niet opkrijgt. Dus dan moet je dan vooral niet aan geld lenen gaan denken, lijkt mij. Dus ik ben wel optimistisch, maar we moeten wel beseffen, het is allemaal voor 80% veroorzaakt door de enorme bloei van het toerisme. Dat is een kwetsbare vorm van economie, want dat kan ook weer als een blad aan een boom omslaan. Dus ik zou altijd voorzichtig zijn. Maar het gaat nu wel een stuk beter dan toen ik in 22 aan deze job begon. En dat durft u openlijk te zeggen, dat het inderdaad goede vooruitgang is? Ja, er is goede vooruitgang in alle landen. Ja, en dat is heel belangrijk. Ja. Glenn Abokomom, Bonaireano, die pura sepaki. Mensaje tapa. We gaan dus afsluiten. Hij gaat een bericht geven. Como se mira mostrar? Pueblo. Assim dois apelo. Não, Pueblo me mira nós como o seguinte. Nós está aconselhar tanto governo local como representante de comunidade, Eilandsraad, como staatssecretaris of minister na Holanda. Nós doen een conselho com placa que está saca voor de comunidade. Imposto não, tanto de Essundi aqui como Essundi Holanda, que está bem junto no pressuposto de Bonaire, nós damos um conselho enquanto conta pressupostar isso aqui bom, conforme a norma, não? E também com não tem que se isso aqui para executar e bom trabalho na comunidade. Então, caminho nossa mira com isso aqui, nós estamos bordo bom assim ainda, nós trazemos na atenção de tanto governo, Eilandsraad, como staatssecretaris, nós esperamos que a comunidade de Bonaire está nos conselho não pues como algo que por ajuda não também, que nós lobisa por beleza nos conselho não, porque isso aqui está conselho não que está o bem-estar, está para responsabilizar que está ocupar placa de pueblo, a placa de pueblo está não de governo, de pueblo, então o governo está confiando para executar trabalho coletivo.
que man, essa nosso rol tá para ser transparente, então eu para wak se não responsabilizar não bem bom, se não prestar bom e se não executar bom. Wat is jouw advies aan de heren politici, bestuurders en vertegenwoordigers voor wat betreft de verbetering van de relatie tussen jullie en hun? Ja, zie ons niet als de strenge toezichthouder alleen. Zie ons ook als compagnon. Zie ons als adviseur. Medestander. Ja, wij hebben allemaal hetzelfde doel voor ogen, namelijk een financieel gezond Bonaire. En dat zouden ook de bestuurders moeten willen. En ik denk ook dat ze dat willen. Dus wij zijn er om hun van advies te dienen. En ik zei al eerder, dit strenge toezicht, dit toezicht vooraf, heeft heel veel goeds gebracht. Want het heeft toch voorkomen dat de overheidsfinanciën helemaal zijn ontspoord. De hele wereld zit nu vol met landen waar de overheidsfinanciën ernstig zijn ontspoord. En dat gaat nog heel veel schade veroorzaken in de toekomst. Dat zal hopelijk hier in Bonaire niet gebeuren. Hartstikke bedankt voor uw komst vandaag. Ik hoop dat over een jaar u weer mogen zien en te kijken wat er vooruit gaat. De onderwijzer blijft in het leerlingenvolgingssysteem kijken wat er vooruitgang is. Dank u. Sim, nos espera de apreciamos ante ti. Sim, dank u também noite. Até amanhã, com Deus o poder. A mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante, no olvida con lo que bocina, nunca, nunca, otra poquita, no olvida con lo que bocina, nunca, nunca, otra poquita, a mi tacinha, a botacinha y junto nos tacanabay dilante. A mi tacinha, a botacinha